De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilig evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u, Christus. In die tijd was er een bruiloft te Cana in Galilea, waarbij de moeder van Jezus aanwezig was. Jezus en zijn leerlingen waren eveneens op die bruiloft uitgenodigd. Toen de wijn opraakte, zei de moeder van Jezus tot hem: ze hebben geen wijn meer. Jezus zei tot haar: vrouw, is dat soms uw zaak? Nog is mijn uur niet gekomen. Zijn moeder sprak tot de bedienden: doet maar wat hij u zeggen zal. Nu stonden daar volgens het reinigingsgebruik van de Joden 6 stenen kruiken, elk met een inhoud van ongeveer 100 liter. Jezus zei hun: doet die kruiken vol water. Zij vulden ze tot bovenaan toe. Daarop zei hij hun: schept er nu wat uit en brengt dat aan de tafelmeester. Dat deden ze. De tafelmeester proefde van het water dat in wijn veranderd was. Hij wist niet waar die wijn vandaan kwam, maar de bedienden die het water geschept hadden, wisten het wel. Zodra hij geproefd had, riep hij de bruidegom en zei hem: iedereen zet eerst de goede wijn voor en wanneer men eenmaal goed gedronken heeft, de mindere. U hebt de goede wijn tot nu toe bewaard. Zo maakte Jezus te Cana in Galilea een begin met de tekenen en openbaarde zijn heerlijkheid. En zijn leerlingen geloofden in hem. Daarna daalde hij af naar Cafarnaum, hijzelf en zijn moeder, de broeders en zijn leerlingen. Maar zij bleven daar slechts enkele dagen. Zo spreekt de Heer. Het leven is een feest. Een feest van 1000 kleuren, zingt een kinderliedje daarachteraan. En als je het beeld in de commercie en de media moet geloven, dan moet het leven altijd perfect zijn, compleet. Bekende Nederlanders, televisiesterren zijn zonder uitzondering doorgaans gezonde jonge mensen met een stralende glimlach. En voor menigeen zijn het daarom iconen geworden, idolen. En mensen die van nature niet of nog niet voldoende blaken, die matten zich af in de sportschool. Want het leven moet een feest zijn. Nou klopt dat ergens ook wel. De wereld en het leven waren zelfs in de Bijbel bedoeld als een paradijs. Getekend door liefde, vrede, vreugde en harmonie. Zo en niet anders had God het gewild en bedoeld. Het is niet voor niets dat de Bijbel graag spreekt over feest, over maaltijden, over bruiloften. Maar met grote realiteitszin tekent de Bijbelse geschiedenis ook een heel ander beeld. Bij wijze van spreken geen feest, maar een bittere koffietafel. Of dat mensen überhaupt niet meer bij elkaar komen. Dorheid, hardheid, moedeloosheid, vreugdeloosheid, honger, lijden en dorst, crisis, eenzaamheid, een pandemie, horen blijkbaar wezenlijk bij het leven. Kortom mag je zeggen, de wijn is op. Of het leven is bocht geworden. Het leven is een feest, maar het leven, elk leven en ieders leven, kent ook keiharde momenten waarop blijkt dat het op is, dat de wijn op is. Menig lachend idool blijkt privé allerhande problemen te hebben. Achter glitter en glamour gaan verdriet en eenzaamheid schuil.
De ideale wereld blijkt bij nader inzien toch niet zo ideaal. De wijn is op. Zo begint in het Johannesevangelie Jezus' openbare optreden. Hoe die wijn op kon raken staat er niet. Of het bruidspaar te zuinig is geweest of de gasten te royaal, het staat er niet. Een huwelijk in de Bijbel, dat ging er een week lang aan toe en dat was een dorpsgebeuren, anders dan bij ons in kneuterige zaaltjes of afgewogen gastenlijsten. Met tafelschikkingen en voorzorgsmaatregelen, dat niet die bij die komt zitten, want ja, het moet wel een feest blijven. Een geweldig groot feest was dat in de Bijbel, van de hele gemeenschap. En daar raakt de wijn op. We voelen aan allemaal dat het hier niet gaat om zomaar een willekeurige toevallige bruiloft of zomaar een fuif, maar om het feest van het leven. Althans, het leven van de mens dat een feest had moeten zijn. Daar blijkt de wijn op. Het leven is eruit, het is kleurloos en smakeloos geworden. Het wordt tijd, het is de hoogste tijd, dat er opnieuw ergens klare wijn geschonken wordt. En aan het begin van het Johannesevangelie verricht Jezus zijn eerste teken door water in wijn te veranderen. Tekenen. Johannes spreekt van tekenen, geen wonderen. Als we water en wijn heel zakelijk interpreteren als H2O en Bordeaux, dan kom je met dit verhaal geen stap verder. Als we het zien als teken van het feit dat God in Jezus ons nabij is gekomen om ons weer vrede en vreugde te schenken in het leven, dan kunnen we ermee verder. Het gaat in het evangelie nooit om mirakelstukjes, maar stuk voor stuk om zaken die in zichzelf een veel en veel diepere betekenis hebben. Zijn leerlingen, Jezus' leerlingen, hebben dat door. Zij geloofden in hem, dat hij de diepste vrede en vreugde van het leven was en zij gingen met hem mee. Maar eentje is er in het verhaal die ons dat hele verhaal ontsluit en die ons zegt wat we moeten doen. Maria, de moeder van de Heer. Hoe kunnen we ook in het gewone leven van alle dag water in wijn laten veranderen? Door precies te doen zoals zij. Tegen Jezus zegt ze hebben geen wijn meer. Met andere woorden, ze praat met God over de mensen, over de wereld. Ze ziet de nood, maar ze houdt ook rekening met Gods wil. En daarom zegt ze niet, Jezus, luister eens hier, moet je eens kijken, kun je niet even dit of dat? En tegen de mensen zegt ze, doe maar wat hij u zeggen zal. Met andere woorden, ze praat met mensen over God. En ondertussen doen die dienaren in dat evangelie gewoon hun werk met de gebruikelijke kruiken. In het gewone leven van alle dag wordt water wijn, waar Jezus daartoe de kans krijgt. Ze hebben geen wijn meer. Breng bij God wat er leeft en speelt in heel uw leven. Doe wat hij u zegt. Laat Gods woord in uw leven klinken en breng het tot leven. Dan en dan pas wordt het leven echt waarachtig een feest. Amen.